Een heerlijk traktaat heb je voor ons meegenomen. Waar gaan we het over hebben? Nou, het is deze week de verjaardag van Mark Rutte. Hij is 50 geworden. Hij is 6,5 jaar premier. Hij zit 15 jaar eigenlijk pas in de Haagse politiek. Hij kan ook nog heel lang mee, denk ik. De ministerraad heeft dat vandaag gevierd met zijn lievelingsgerecht, een Indonesische lunch. En hij heeft een boek van over Helmut Schmidt cadeau gekregen en een geurtje, geloof ik. En ik dacht... Deze bloem, dit is een aantekening waar wij... Dit soort details zijn wij dol. Kunt u even een aantekening... Ja, gaat u door. Oh, ik heb dit weer van Lodewijk Asscher. Die probeerde te, probeerde te vertellen over zijn nieuwste pak. Ja, maar, ja. Maar ik dacht, ja, zullen wij als junkies, als Bali hier hem ook iets cadeau geven? Namelijk een soort van, dit is uw leven. Okay. En dan... zie je dat er eigenlijk drie Mark... Maar dit is een beetje erop vooruitlopen. Zie je dat er eigenlijk drie Mark Rutte zijn? Klinkt wel een beetje als Dela uitvaartverzekering, hè? Nee. Ik denk dat hij nog zeker 20 jaar minister-president is. Dus. Oké. Okay. Nee, nou, niks Dela. Ja, echt? Nou, want volgens mij... Ja, het gaat natuurlijk om dat natuurlijk toch die man die... die ja, natuurlijk elke keer een andere positie inneemt. Ja. Coalities overal vrienden knap. Maakt. Er zijn mensen die juist... We gaan het direct allemaal analyseren. Maar ja. Er zijn mensen die zeggen... Ja, maar dat verkort je houdbaarheidsdatum. Ja, bij hem dus niet. Hij komt er kennelijk mee weg. Je zult zo zien dat er eigenlijk drie hele verschillende Mark Ruttes naast elkaar zijn. Je hebt de wat linksliberale, cosmopolitische, yuppie-achtige, cappuccino-drinkende Mark Rutte. Dat is Mark Rutte 1, noem ik die. Dan heb je de beetje platte, ordinaire, rechtse bread and butter politicus. Hè, van 1000 euro voor iedere werkende Nederlander en geen cent voor de luilakken. En zeker geen cent voor de Grieken. En de laatste tijd heb je Mark Rutte 3 langs zij zien komen. Dat is een beetje de culturele conservatief Mark Rutte. Die met heel behendig jatwerk uit het programma van CDA, SP, PvdA... ja, weer een nieuwe Mark Rutte is geworden. Deze schizofrenie gaan we doorlopen. En daartoe gaan we eerst kijken naar iets wat jij volgens mij wil inleiden. Kunnen we gewoon gaan kijken. Ja, het is volgens mij het eerste fragment. Dat is uit de huidige campagne. Daar zit hij met Klaas Dijkhoff, geloof ik, ergens in een café achter een iPad. Ja. En legt dan uit dat hij ook best van de VVD is. Maar het punt is, je kunt, anders dan in Nederland waar je kan zeggen, ik ben lid van een partij en ik zit in een fractie waar je met 80-90% van de punten eens bent. En ik heb geheim voor je, ik ben het ook niet met alles van de VVD eens, maar wel met heel veel. En de sfeer bevalt me, het liberalisme. Nou, Klaas Dijkhoff en die iPads zijn opeens verdwenen. Maar, maar het is, dit vind ik dus heel mooi. Hè? Je bent dus de leider van de VVD, al jaren de leider van de VVD. En dan zeg je van, nou, voor 80-90% ben ik het soms ook best met de VVD eens. Dus je maakt gelijk afstand tot je eigen partij. Want je weet dat je eigen partij in het land toch een beetje de naam heeft van alleen maar blauwe blazers, bankiers, ja. Parelkettingjes, Wassenaar, Bloemendaal. En hij geeft dus het signaal af, not me. Ik ben anders. Ik ben er ook voor andere mensen. En dat is ook wel een beetje waar, denk ik. Hij is zo veelzijdig dat hij en leider van de VVD is en nog een heleboel meer dan dat. We gaan kijken naar zijn JOVD-tijd, de jongere afdeling van de VVD. En ik zeg even nadrukkelijk bij Max, want jij draait nog iets langer mee dan Mark Rutte. Je hebt hem ook gewoon zien binnenkomen, hè? Ja, nee, zeker. Ik heb hem voor het eerst ontmoet. Toen was hij net een dag staatssecretaris van Sociale Zaken. Dat was het eerste kabinet Balkenende. Met de LPF, een hele leuk kabinet. En, en hij liep daar echt, er was dus een soort receptie voor de pers in de Trijvenzaal. En hij liep daar als een soort dartelveulen echt rond. Van iedereen aan te klampen van, hey, je hebt ik op tv gezien. En, dus hij klampte mij ook op een bepaald moment aan van, is dat Ferry Mingelen? Nee. En zo is hij dus heel lang gebleven. Dus... in zijn eerste jaar als staatssecretaris kwam hij ook te pas en te onpas het persbuffet in de Tweede Kamer binnen om even een praatje met de mannen en vrouwen van de pers te maken. En het had de hele tijd die bewonderende toon van, ah, jouw stem ken ik, Bert van Sloten van de radio. Ja. Het was heel, heel vertederend was hij. Ja. Over vertederend gesproken, de JOVD. Laten we gewoon kijken, dan mag je daarna vertellen wat we zien.
Nee, mijn beste vrienden die zeggen van niet. En die zeggen, je bent eigenlijk nog steeds dezelfde Mark Rutte van een aantal jaar geleden. Voor wat betreft ja, hoe je het leven staat. We gaan kijken. Ik vind dat de VVD, en ook de JOVD vindt dat, moet streven naar samenwerking waar dat mogelijk is met D66 als één. Twee, moet streven naar een coalitie in de toekomst met de Partij van de Arbeid. En ten derde, een behoorlijke doorbreking van de partijcultuur zou moeten bewerkstelligen. Dat houdt in dat niet alleen gediscussieerd wordt over personen, maar in de eerste plaats gediscussieerd wordt over zaken. Wat in mijn ogen ook goede mensen zal aantrekken bij een partij. Wat gebeurt er allemaal met je, Mark? Ja, ik doe hier wat mensen me nu willen verwijten. Die zeggen, je moet gewoon in drie korte statements zeggen wat je vindt. Dat lukt me daar aardig. En die zalvende blik, die vaderlijke blik van Bolkestein is natuurlijk dodelijk in dat filmpje. Maar het is wel een knappe reactie eigenlijk. Want hij gaat geen woord in op wat hij net teruggezien heeft. Nee, hij beschrijft de situatie. Ja. Hij citeert helaas niet wat Bolkestein, het was ergens in de jaren 90 dit... Wat Bolkestein zegt, want die zegt dan nadat Mark Rutte heeft gezegd... eigenlijk moeten we fuseren met D66 en het kabinet met de PvdA... en het hele paars gedachtegoed had hij toen. En Bolkestein zegt dan van... nou ja, dat kennen we van de JOVD, die zijn ook voor afschaffing van de monarchie... en voor legalisatie van seks met dieren, dus dit kan er ook nog wel bij, Mark. Bolkestein nam hem totaal niet serieus. Maar goed, het knappe van Mark Rutte is dan dat hij jaren later daarop terugkijkt en dat geweldig debat met Bolkestein gehaald toen, hè? Ja, ja. Gaaf. We gaan een aantal reacties kijken van een aantal mastodonten van de VVD. Wil je die nog inleiden? Ja, dit was toen Mark, dat is 2006 heb je het dan over, partijleider werd. En nou, je zult zo zien dat de hele rest van de VVD iets heeft van, oh god, wie hebben we hier? Maar let maar op. En ik heb zelf nooit het gevoel gehad dat hij nou ver links van mij staat. En een lijsttrekker is ook nooit alleen. Er zijn andere mensen. Want het kan niet de bedoeling zijn van een voetbalteam om gaten te laten vallen waardoor er verkeerd wordt gescoord. Ik ga een das kopen voor Mark Rutte. En is dat nodig? Nou, hij heeft geen dassen zoals ik kan zien. En is toch belangrijk onderdeel van de VVD. Hè? Dus ik dacht, ik ga niet zeuren, ik ga eens eventjes hier kijken. Een leuke das, goed begin van de campagne voor het lijsttrekkerschap. Voor de mensen die denken, wie is die man? Dat is die man die al jarenlang corvée aan het doen is in Brussel, Hans van Baan. Hans van Baan. We zijn nog niet helemaal bij de eerste karakter, de eerste persoonlijkheid die hij in zich heeft. En daartoe moeten we kijken naar een idee wat hij vroeg lanceerde. Je hoort er weinig nog van de laatste tijd, maar groen-rechts. Wat ik wil laten zien en waar ik van overtuigd ben, is dat we in Nederland een agenda kunnen gaan drijven die juist ervoor zorgt dat de economie groeit. Tegelijkertijd de problemen van natuur en milieu aanpakken. De energievoorziening zeker stellen. En daarmee ook Nederland extra perspectief kunnen geven op welvaart, op langere termijn. Maar hier bij de bedenker van GroenRechts. Het schijnt. Ik weet niet, ik heb dat woord ooit bedacht. Met die planten op de achtergrond. Ja. Een enorme kast met planten. Ja, dit is dus typisch Mark Rutte 1. Hè? Dus, hij trad aan met dingen als open grenzen, immigratie, vrijhandelsverdragen. Echt een cosmopolitische voorstander van de globalisering. Duurzaamheid, innovatie, weg met de mantelpakjes. De VVD moest er ook zijn voor de bijstandsmoeder. Volkspartij. Hij riep zelfs dat de fractie voor een groter deel zou moeten gaan bestaan uit mensen met oorringetjes en gek haar. En ja, de rest van de VVD had iets van, dit is wel een heel groot experiment, deze man. Ja. Hij werd ook door toenmalig Kamervoorzitter Frans Wijsglas voor het jongere broertje van Wouter Bos uitgemaakt. Ja. En ja. Ze plaatsen hem een beetje in die hoek. En daartoe hebben we nog één fragment wat dat nog een keer goed onderschrijft. Het tweede urgente probleem dat opgelost moet worden, is de verheffing van de onderklasse. We hebben sinds 1980, sinds de vorige beginselverklaring, 1000 miljard uitgegeven in Nederland aan armoedebestrijding. En dat heeft nauwelijks iets opgeleverd. Ja, dit is iets van 2008, 2009. Toen is hij samen met zijn grote mentor en guru, professor Uri Rosenthal, een nieuwe beginselverklaring gaan schrijven. En dat was een ontzettend links stuk, waarin ook deze zin stond van verheffing van
de onderklasse. Dat is nou typisch iets voor de VVD. En dat is, dat is op een VVD-congres behandeld, ben ik bij geweest. En op zich heeft die tekst dat congres ongeschonden gehaald, behalve deze zin. Die is door het congres geschrapt. De VVD was helemaal niet voor de verheffing van de onderklasse. Maar Max, als je dan op zo'n maar als je op zo'n congres dan rondloopt, wat is dan de sfeer daar? Dat zijn natuurlijk teksten die ze niet gewend zijn. Nee, nou ja, aan de ene kant hadden ze iets van wel ontzettend fijn om zo'n jonge energieke, want dat is die echt veelbelovende, talentvolle politicus aan de haak te hebben geslagen die onze lijsttrekker wil zijn. En aan de andere kant hadden ze iets van, nou, ik stond daar echt vooraan tussen allemaal VVD-kopstukken die allemaal stonden te fronsen van, wat zegt hij nu weer? En eigenlijk zeiden ze toen tegen elkaar van, dus dat waren Hand en Broek en dat soort mensen. En eigenlijk zeiden ze toen al tegen elkaar van, we gaan een soort cordon sanitair om Mark. We willen natuurlijk graag met hem door, want hij is vast wel een stemmenkanon. Maar we gaan hem langzamerhand wel duidelijk maken waar de VVD echt om gaat. Zoals 130 kilometer op de snelweg. En dat is ze gelukt. Dat is een mooi brugje naar de volgende fragmenten. We gaan nu kijken, want hij moet dus langzamerhand moet hij dus draaien en naar een andere identiteit toe. Zijn volgende identiteit. En dat was mooi. In het interviewprogramma van Paul Rozemuller, oud-leider van GroenLinks, zei hij daar het volgende over. Het is toch niet sterk als je 2 jaar geleden zegt windenergie en nu met allerlei grappen alsof het de meest bizarre voorstellen zijn die er bestaan. Ja, dat vind ik. Ik heb toen gezegd, je moet kijken naar het volgende. Te vroeg geschreven. Nee, helemaal niet. Je moet op een gegeven moment ook heel goed kijken naar de nieuwe feiten. Inmiddels zijn heel veel mensen ervan overtuigd geraakt dat alternatieve energie van groot belang is. Aardwarmte, osmose, getijdenenergie, zonne-energie. We kunnen inmiddels wegen aanleggen waarin in de asfaltlaag al de zonnecellen zijn aangebracht. Fantastische nieuwe ontwikkelingen. Tegelijkertijd moet je vaststellen dat er inmiddels zoveel informatie is, zoveel bewijs dat windenergie uiteindelijk niet werkt, dan moet je daar ook niet mee doorgaan. Maar ik heb hier toch ook wel ontzag voor, want in plaats dat je denkt, die man die draait, denk je eigenlijk, natuurlijk, maar Rozemuller, let nou goed op man, tuurlijk, hij heeft volkomen gelijk. Dat is een soort, ja. Hij doet het eigenlijk op een manier dat eigenlijk die Rozemuller met een soort suffe vragen achterblijft. Ja, terwijl die in werkelijkheid hier het tegenovergestelde zei van in die kast met al die planten. Want inmiddels was het dus, nou, windenergie, dat draait niet op wind, dat draait op subsidies, dat moeten we allemaal niet hebben. En wat er tussen de vorige, dit is dus, we zitten nu midden in Mark Rutte 2. Ja, zeker. Wat er tussen de vorige fragment en dit fragment zit, is een onderzoek dat in opdracht van Ivo Opstelten, die toen partijvoorzitter was, is verricht door een club die het Instituut voor Psychologische Marktonderzoek of zo, Zoetermeer zit het, heet. En die ontdekte dat wilde je de verkiezingen winnen en de grootste worden, dat je dus in elk geval moest ophouden de indruk te wekken dat je voor open grenzen, het milieu, immigranten en alle dingen waar Mark Rutte 1 voor was, daar moest je gewoon niet over, mocht je vinden, maar niet meer over praten. En dat je terug moest naar de core business van de VVD. En dat was denk ik economische groei, inclusief mobiliteit, stond er. Dat zijn die 130 kilometer. En veiligheid, begrotingstekort. Ja. En over de rest gewoon niet praten. En dat heeft hij ontzettend soepel en pragmatisch opgepakt, Mark Rutte. Dus sindsdien hoorde je hem dus voortdurend over socialisten, gevaar voor de samenleving. Als je de socialisten de Sahara laat besturen, dan is het zand binnen no time op. De socialisten willen zelfs de krentenbol inkomensafhankelijk. Hele andere dingen dan die eerst zei. En ja, dat moet er wel bij gezegd. Die Mark Rutte won de verkiezingen van 2010. En toen werd hij premier. En toen jazeker. Toen ging hij een kabinet in met het CDA, met gedoogsteun van de PVV. En de volgende identiteit van Rutte wordt duidelijk bij de presentatie van dat kabinet, Rutte 1. En toen legt hij dan de kiezers uit wat voor een kabinet het eigenlijk is. Ik denk dat rechts-Nederland zijn vingers zou aflikken bij wat er allemaal op papier stond. Waar ik verder heel blij mee ben, is dat we komen tot een aanscherping, een hele stevige aanscherping van het immigratie- en integratie- en asielbeleid. Dat leidt er onder andere toe dat we in Nederland in de toekomst niet het risico lopen opnieuw een sociale onderklasse te krijgen door weer een grote instroom van kansarme immigranten naar Nederland. Maar we gaan ook stevig inzetten op het verbeteren van de veiligheid in Nederland. Er komt lik op stuk beleid, van dalen gaan we talen en mocht u onverhoopt geconfronteerd worden met een inbreker in huis en u slaagt erin om die met een paar ferme tikken het huis uit te jagen, dan wordt de inbreker in de boeien afgevoerd en niet u.
Juist. Ten derde gaan we onze doelstellingen bereiken door dit land terug te geven aan de hardwerkende Nederlander. Terug te geven aan de vakmensen, terug te geven aan de mensen die er uiteindelijk voor zorgen dat we in dit land vooruit kunnen komen. Ja, dit stond dus allemaal in dat rapport van het Instituut voor Psychologisch Marktonderzoek, ja. Dat je dit moet zeggen. Maar dit zijn ook lineaire teksten die gewoon PVV zijn. Plat. Dus Limburg was ook wel eens afgepakt en dat zou weer terug worden gegeven aan de Limburgers. Die waren ineens in de veronderstelling dat het kwijt en dan was. Dan geen halalvlees. Ja. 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 Dus maar ik moet zeggen, bij deze beelden voel je hem toch ietsje wel. Hij zegt het allemaal en hij is wat gejaagder ook. Maar het is, laat ik het zo zeggen, is hij evenzeer in deze identiteit? Nee, volgens mij was dit fake. Dit was fake. Nee, ik geloof er nog steeds heilig in dat Mark Rutte 1, dus die van de JOVD en de Paarse Coalitie en zo, de echte Mark Rutte is. En we hebben nog één identiteit te gaan. Ja, de culturele conservatief Mark Rutte. Voilà. Mark Rutte 3. Daar gaan we. Ik snap dat niet. Maar beste mensen, waar we ons denk ik het meest aan ergeren zijn al die gevallen van hufterigheid, van egoïsme. Die mensen die alleen geloven in het grote, dikke ik. Dan begrijp ik werkelijk niet dat er dan mankeers zijn die zeggen, ja, maar ik kan in het buitenland, kan ik zoveel meer verdienen. Dan denk ik, toedeledokie, ga dan en zoek die baan naar Londen. Ik noem deze voorbeelden omdat ik me realiseer dat als ik spreek over waarde, dat dan veel VVD'ers denken, oh, betutteling. Maar wij zijn meer dan mensen met een liberale opvatting over de overheid. Wij vinden ook iets van de samenleving. Wij zijn namelijk de vaandeldragers van de waarde van hardwerkend Nederland. En die waarden, die ruiken niet naar spruitjes, die ruiken naar vrijheid. Nou, ja. Dit was de eerste generale repetitie voor de verkiezingscampagne die we de komende weken over ons heen krijgen gestort van de VVD. Ik vind het ook wel razend knap hoor. Wat hij hier doet is, hij jat eigen, of leent, leent is mooier, leest. het is zo'n zwaar woord, jat. Ja, nee, je gaat doen, tuurlijk. Maar hij leest eigenlijk van de PvdA, de SP en GroenLinks het thema bankiersbonussen. Ja. Als je in Londen meer wilt verdienen, to the Loki. Vervolgens leest hij van het CDA, ChristenUnie en SGP het thema christelijke normen en waarden. Waarvan de VVD altijd heeft gezegd van hou hier in hemelsnaam over op. Tegeltjeswijsheden, daar hebben we helemaal geen behoefte aan. Spruitjeslucht. En hij geeft daar opeens zijn eigen liberale interpretatie aan. En in het volgende fragment zul je zien dat hij dan van de PVV en zo ook wat liest. Onze manier van leven, we hadden het net over homoseksualiteit. We hebben het in Nederland over man en vrouw. We hebben het over onze verworvenheden die voortkomen uit humanisme, uit verlichting, die we in honderden jaren hebben opgebouwd. Als mensen van buiten komen, en niemand in Nederland is er misschien op die manier met dat gekke programma na, is er op tegen dat je vluchtelingen opvangt, mits die aantallen beheersbaar zijn. Ja, dat is dus ook heel knap. Dat was hoe heet het van de VPRO? Zomergasten, ja. Zomergasten. Waar hij dus binnen 2 minuten 2 dingen tegelijk doet. Hij distancieert zich van Wilders. Dit is het begin van zijn die is niet normaal campagne. Wilders is niet normaal, PVV is niet normaal. Ik ben normaal, stem op mij. En in hetzelfde fragment bij Zomergasten gaat hij dus de keer tegen die Turkse jongeren die een cameraploeg van de NOS lastig vielen in Rotterdam. En maakt duidelijk dat die ook niet normaal zijn. En dat ze eigenlijk, zoals ze in Den Haag zeggen, op moeten pleuren naar hun eigen land. En dat vind ik echt fenomenaal. Je zegt, ik wil niks met de PVV te maken hebben. We gaan zeker niet met die gasten regeren. En een minuut later speel je Wilders Light en zeg je eigenlijk precies hetzelfde als wat de PVV zegt over radicale Turkse jongeren. Maar hoe is het eigenlijk mogelijk? Je hebt nu eigenlijk 3 identiteiten geïdentificeerd. Je zou normaal gesproken bij een normaal mens, gaan we weer, zou je denken dat gaat slijtage opleveren. Je kan niet elke keer een andere positie in het maatschappelijk debat innemen. Op een gegeven moment komt er erosie. Hier niet, zeg jij. Hoe kan dat? Ja, ik denk dat als ik even kijk hoe die. Nou ja, vandaag was een persconferentie ook in Nieuwspoort. En ja, de goodwill die... Doe even je microfoon, die is dan zo'n keer... Wat is daarmee? Jongen. Weet ik het allemaal niet, ik ben schrijvend journalist. En pak hem weer op, daar gaan we weer.
Nou, hij heeft denk ik twee hele sterke kanten. De energie die hij uitstraalt. Lodewijk Asscher heeft hem wel eens met zo'n Duracell-konijntje vergeleken. Van die altijd maar doorspringt en zichzelf weer opwint. En dat heeft hij inderdaad. Het is ongelooflijk. Dan is hij in Jakarta geweest of in China geweest. En de volgende ochtend gaat hij alweer sporten met Lilian Ploemen. En 's middags staat hij alweer die persconferentie fris en vrolijk toe te spreken. Dus het is echt een enorme menselijke energiebron. Dat is niet iedereen in de politiek. En ten tweede, ja, hij heeft een ontzettend knappe manier van goodwill kweken, waardoor je denkt van helemaal betrouwbaar vind ik hem niet, maar ik vind hem wel vreselijk aardig. Ja, ja. Nee, maar het CDA probeert hem ook uit te leggen dat hij onfatsoenlijk is, maar dat je zou bijna het pannetje van Krol erbij halen. Ja, nee, maar je hebt toch het idee bij Rutte dat als er een oud vrouwtje probeert over te steken, dat hij die helpt. Of dat hij de vuilnis buiten zit op tijd. Omdat ze... Ik weet het wel zeker dat hij ja, dat toch? Doet. Ja, toch? Ja. Nee, maar dus het is heel bijzonder eigenlijk dat zo'n man dus... Maar kijk, om te illustreren hoe hij dat doet. Hij vroeg aan het eind van zijn persconferentie, dit was dus de laatste persconferentie als premier van dit kabinet. Dat was vanmiddag, hè? Vanmiddag. Ja. En dan vraagt hij op het eind heel beleefd het woord van heeft de parlementaire pers nog even tijd om mij aan te horen. En dan houdt hij echt een vertederend verhaal over het belang van de vrijheid van meningsuiting en de pers. En hoe fijn die het heeft gevonden al die jaren om op vrijdag die persconferentie te mogen geven. En ja, dan denk je na afloop toch van ja, ik zal niet op hem stemmen. Mijn partij is het niet, maar wat aardig is die. Max van Wezel!